Gedichten van vandaag. Mijn geloof. Het zijn soms moeilijke tijden en alleen mijn geloof kan me daarvan bevrijden. Dus voel ik me rot, dan bid ik tot God. En hoewel ik vaak zijn antwoord niet hoor, sleept hij me er toch wel weer vaak helemaal door. Mijn hond. In moeilijke tijden heb ik steun aan mijn hond. Joep heet hij, mijn lief. En het lijkt vaak of wij hebben een verbond. Een verbond van elkaar nooit in de steek te zullen laten. Dat is een afgesproken feit, ook al kan Joep niet praten. Praten zal hij ook nooit leren. Maar hij zou me tenminste nooit terug toekeren. No problem. Mijn hond en ik zijn heel dik. Dikke maatjes, dat zijn wij. Mijn hond legt al mijn zorgen opzij. Don't worry, be happy. Dat zeggen de mensen vaak. Mijn hond en ik passen dat toe, deze rake uitspraak. Als ik in de fut zit, schrijf ik een gedicht. Of het is dan zo dat ik me op mijn hondje richt. Want mijn hondje begrijpt mij zo goed. Hij weet hoe dat hij blij moet handelen als ik dan zeg, we gaan wandelen. En buiten, in de wind, zeg ik tegen de hond, mijn kind, zo, hier knappen we weer van op, als ik jou toch niet had met je lieve kop. Mijn hond helpt me er weer door en ik ben er dan weer voor hem, want daar is een vriendschap voor.